Welcome. This is the energy vibration reading for the month from December 2016. And this is the energy vibration for de Waterman, sun, moon en rising mensen. Niet vergeten je sun, moon en rising sign om te gaan lasten. This is the last month van the year 2016 and the month have the energy van de water samen met de energy van de raad van fortune. Dus dit is gewoon fantastisch. Water en vuur om reinigen. Het is de maand van kerst en Santa Claus. Dus dit is fantastisch. Als we bekijken die energy, je hebt de hangman. En als de hangman komt op, het is een tijd voor rust, innerlijke rust, maar rust, surrender, rust. De harde is hier en dat is die cosmic energy voor deze maand. Dus dit is fantastisch om even te connecten en ground yourself met de harde van wekens doordat. Dat hebben wij nodig in deze maand van december. Als we gaan even verder en kijken de algemeen lezen, dat is de raad van fortunes. En dit betekent dat alle karmatic balance wordt veranderd. Dus als je was in een slechte periode, dan komt een goede periode of andersom, of komt iets beter voor jou in je leven. Maar de raad van fortune einde algemeen lezen voor de maand. Als we bekijken de eerste week, dan hebben wij die energie van de harde. En in de eerste week met die energie van de harde hebben wij de soort van 9 voor jullie Waterman mensen. En wat de zeg voor jullie is dat als je zit gewoon met heel veel gedachten in je hoofd. Je zit met allerlei gedachten in je hoofd omgaan. En dit is niet goed voor jullie vanwege doordat whatever you store out in the universe, dat is wat je krijgt terug. Dus gewoon als je zit met je gedachten, gewoon een positieve gedachte even naar de universe sturen in de eerste week. Als we bekijken de tweede week, we hebben de energy vibration van jullie energy vibration. Dus de tweede week is jullie beste week in deze maand. Als we bekijken de tweede week, we hebben de zat. En de zat is hier om deze energy een beetje geluk voor jullie om in te brengen. Daarbij hebben jullie de energie van de 7 van cups. En dat betekent dat daar is heel veel prachtige dingen. Kans dat het komt voor jullie. Dus het wordt gewoon goed gekomen. Alles komt op het tijd. Maar voor deze maand komt veel meer kans op je pad. En dit is best wel goed. En het zegt ook, je zit in je hoofd om zorgen te maken over allerlei dingen, maar je heeft gewoon geluk in je hand, dus gebruik ik. Als de 7 van cups is hier, dat betekent dat er is zoveel mogelijkheid dat je heeft, dat moet je zelf even gaan bedenken, wat ga je doen? En gebruik die energies in deze week, want het is jullie beste week. Als we bekijken de derde week, hebben wij die energy vibration van de Hierophant. En de energy vibration van de Hierophant, dat heeft mee te maken met institutie, organisatie en een heel groep mensen. En hier moet jij een karmatic situatie met een geliefde even balanceren. Dit kan een geliefde zakelijke relatie of je privé relatie. Misschien je hebt een samenstelling of zo. Sommige mensen gaan wel samenwonen en gaan getrouwd. En sommige mensen hebben wat mee te maken met zakelijke relatie en de relatie met je werknemer en werkgever. Oké? Dus het gaat in groepen. Voor de rest van de mensen, het is gewoon de algemene energies dat je moet best wel samen met iemand in een institutie gaan balanceren of een groep of mensen. En je moet deze kamer even balanceren in de derde week. De derde week gaat over liefde, gaat over balanceren van twee mensen en met groep van mensen. Dus open op naar de energy. Op de vierde week, wat wij hebben mee te maken is de dove. En de dove energy vibration in de vierde week, wat is de week van kerst, heeft mee te maken met bepaalde situatie in je leven. En het heeft een situatie met innerlijke conflict met jezelf wanneer de dove komt op, want dood is ook hier. En voor jullie, je hebt de 10 van wands omgekeerd, de 10 van staven omgekeerd. En dit is wel fantastisch vanwege dat
Als deze energie is omgekeerd, dat betekent dat de last is van je schulden af. En dit is best wel goed voor iedereen. Vanwege doordat we altijd zitten, daarom begin je de eerste van de maand na te denken. De vijfde en laatste week van de maand hebben wij de energy vibration van de zegwagen. En dit is victory, succes en triomf in overwinning van bepaalde situaties in je leven. En daarbij ga je gewoon daar weg van. En je krijgt die energy vibration van die night van zaden. En dit is gewoon wel fantastisch voor jullie vanwege doordat wanneer hij komt op, wat doet hij? Hij zegt gewoon, nu is de tijd dat je gaat echt je een nieuwe weg gaan inslaan. En je gaat gewoon met kracht en je gaat echt gaan zoeken alle kansen en alle mogelijkheid om iets nieuws in je leven in te brengen. En dit wordt gewoon fantastisch vanwege doordat je realiseert dat deze energie dat is around you op een bepaalde moment is zo krachtig dat jij zelf kan je toekomst wel maken. In de sens van 2017 wordt gewoon een fantastisch jaar voor jullie. Als we gaan even verder en bekijk je focus in deze maand. Het is de 10 van cups. En dit is fantastisch vanwege doordat je heeft mee te maken met je family. En je hebt mee te maken, je reinigt eigenlijk een situatie met je familieleiders. Maar ook met een groep van mensen. En ook met je relatie. Dus voor jullie om de 10 van cups om te krijgen als je algemeen energy is. Dit is een fantastische energie om jou te focussen op. Omdat die hele maand van december ga je connecten met andere mensen. Ga je even alles karmatic situatie in balance brengen. Niet alleen je innerlijke conflicts, maar met andere mensen, je familieleden, mensen op je werk en dat hele groep van mensen dat je connect met en je hebt een hoge energy vibration. Nogmaals, het is scarce mensen. Doet even wat voor iemand anders die heeft het niet. En connect met andere mensen. Zorg dat je straalt liefde uit. En ik wens jullie een prettige feestdagen. Welcome. This is de laatste laatste week van de december 2016 en het is de week nummer 52. Nou, ik wens jullie de allerbeste wensen en een prachtige jaarwisseling. En bedankt voor de terugkomst, de steun, de support. Delen deze video's en het is fantastisch. Niet vergeten, even kijk, als je hebt spullen dat je hebt niet voor een jaar gedragen of zo, geef ik even weg aan mensen. Omdat de laatste tijd hier in Nederland, er is veel mensen die hebben spullen nodig. Het is kerst niet vergeten om even wat om te geven. Het is een moeilijke tijd voor sommige mensen, dus deel even wat met andere mensen. Als ik kijk eens even verder, hebben wij die energy vibration van de orbs en we hebben de energy van de seraphim angels. En normaal, ik laat de kaart daar. De seraphim engels zijn fantastisch engels. Als je bent een vrouw en je houdt gewoon van gerust rond jou, vraag altijd op de seraphim angels. En de engels van de Seraphim zal je gewoon steunen in deze tijd, oké? Het is een prachtige tijd om ze even binnen te riepen. En als we bekijken die energie van de goddesses, we hebben de energie van je manen. En zij is een Brazilian African goddesses. En zij grant je winst, oké? Dus dat is deze goddess komt op op 31 december. En zij grant je gewoon een winst voor de New Year. So it says to help you
je winsten te manifesteren voor de nieuwe jaar. Dus dit is een fantastic goddess voor iedereen hier mee te werken met. Volgende energie dat ik heb, het is die energie van Lashim. En Lashim is ook een goddess. Lashim brengt financial abundance in je leven. Ze laat altijd de flow van financial abundance in je leven. Dat betekent dat je altijd geld in je leven. Zij brengt dat energie van je financial situatie. Dus het is best wel leuk. Het is een Hindoe goddess. Het is eigenlijk een ascendance master. Dus gebruik Lashim in december, omdat zij is een heel goede goddess die ascendance master of goddess, hoe help jij? Omdat die energie van je winsten zal ze doorbrengen. Als we bekijken die andere energie, hebben wij die energie van de Archangel Metatron van de Atlantiënse engels. En hij is fantastisch. Je moet altijd, als je riep hem op, vraagt hem om de oranje ray, oranje en golden ray te flow door jou, oké? Dat is zo fantastisch. Je voelt jezelf zo lekker. En als jij heeft een winst, een miracle, een miraculous oplossing naar situatie in je leven, vraag hij, want hij helpt je daarmee. Hij is ook een ascendance master en hij is ook een engel van Atlantis. Als we bekijken de laatste en final energie, dat is die energie van de lucht-energie. En dit is fantastisch vanwege doordat we zijn in de laatste maand van het jaar. En dat is wanneer we kunnen spoelen manifesteren in ons leven. En dan pas in de spring, in de voorjaar, dan zie je wel dat winsten en je droom begint uit te komen. Dus vraag gewoon de lucht om engel, liefde en vrede te stralen aan iedereen. En dat is fantastisch. Je hoeft geen cadeau te geven als je hebt het geld niet. Maar je kan even vragen om vrede in de wereld. Je kan even vragen om vrede in Nederland. Je kan even vragen dat iedereen heeft wat te eten in Nederland. Je kan even vragen om iets goed voor humanity, voor de mensheid. En dat is ook iets wat je krijgt, gewoon iets terug van de universe als je vraagt zulke dingen. Ik ga zeggen tegen jullie, ik stuur jullie heel veel liefde. En ik wens jullie een heel prettige Santa Claus, voor wie vieren Santa Claus. En een heel fijne kerst en een gelukkige jaarwisseling. En ik spreek jullie volgende jaar. Namaste.